In de wedstrijd van afgelopen zondag tegen AZ moest Rico Strieder halverwege de strijd staken. De middenvelder die uitviel met klachten heeft de afgelopen dagen wel weer goed kunnen trainen. Het gaat goed. We herstellen van die wedstrijd, dus ik ben er klaar voor. Ja, kun je helemaal spelen of is het nog van dag tot dag bekijken? Nee, ik heb nu de laatste 2 dagen volledig meegetraind, dus ik ben weer volledig fit, dus ik kan ook spelen. Wie ook mee kon spelen tegen AZ was Dean Huiberts. De middenvelder die terugkwam van een blessure speelde de gehele tweede helft mee. Maar gelijk tweede helft voetballen was aan de ene kant wel fijn, maar het was ook alweer een lastige wedstrijd om in te vallen, dat wel. Welke conclusie hebben jullie uit die wedstrijd getrokken? Nou, ja, dat het nu gewoon heel belangrijk gaat worden deze periode, deze laatste 10 wedstrijden. En AZ was, vond ik, tweede helft weer echt heel goed. Het niveau wat ze kunnen halen, hebben ze weer echt hoog gehaald. Maar dat voor ons nu gewoon de laatste 10 wedstrijden, dat het wel dringen is naar punten. En dat wij echt elke wedstrijd als een finale moeten beschouwen. Te beginnen tegen Vitesse. De ploeg die afgelopen weekend met 1-2 verloor van PSV is de huidige nummer 7 van de competitie. Moet je dan misschien wel starten op de manier zoals je dat tegen Feyenoord doet? Echt gewoon volle bak druk? Ja, daar ga ik niet te veel vertellen, maar natuurlijk, wij spelen thuis. Thuis waren wij die afgelopen wedstrijden altijd goed, ook tegen goede tegenstander. Dus wij gaan het dan zien hoe wij het zaterdag aandoen, maar wij willen zeker hier in eigen huis vol aan de bak gaan met onze supporters in de rug. En dan gaan wij voor die 3 punten. We hebben natuurlijk tactisch gekeken en gekeken waar wij hun pijn kunnen doen. En daarop gaan trainen. En wat in de training gebeurt moet natuurlijk ook in de wedstrijd gaan gebeuren. Maar ik denk als wij het goed uitvoeren dat wij Vitesse pijn kunnen doen. Wij hebben kwaliteit in onze ploeg. En het is nu aan de tijd om dat te laten zien. Iedereen weet in welke situatie wij zitten. Dat het beter moet. En dan gaan wij vanaf zaterdag gaan wij het weer proberen. En gaan wij weer proberen om hier thuis 3 punten te pakken. Het moet nu echt. Dus geen excuses meer. We moeten nu gewoon resultaten halen. En dat moeten we met z'n allen doen. En het belangrijkste is bij elkaar blijven. En ik vind dat we dat goed doen.